Dit jaar zijn 187 studenten aanwezig, TechSuite 2017. En vanuit Eindhoven zullen, of zijn er 53 studenten die hier gehuisvest zijn deze week. Bedrijven komen hier workshops verzorgen gedurende de week. Zij zorg dragen voor de workshops, ze dragen dus onderwerpen aan. Het vak ethiek, dat horen van bedrijven terug, dus we ook de afgelopen jaren tijdens de Tech Week. Dat zijn vereisten van studenten, dat ze gewoon met name die attitude en de beroepshouding en ethiek gewoon voorop staan. Ja, de discussie van de Panama Papers en Paradise Papers heb ik wel een beetje gevolgd. Ja, ik vind dat het niet Nederland zijn probleem is, maar het is een mondiaal probleem waarvoor een mondiale oplossing moet komen. Het is allemaal legaal wat er gebeurt. Dus ik denk niet dat het fout is, maar er moet wel een oplossing voor komen om uiteindelijk alles goed te regelen, dat iedereen zijn fair share levert. Ja, je moet gewoon kijken hoe het in de wet wordt bedoeld. Ja. En zolang de ruimte in de wet ervoor is, dan mag er worden geschoven. Maar je moet wel opletten dat je niet de cijfertjes gaat veranderen en zoemelen met de cijfers. Dat vind ik eigenlijk onethisch. Omdat de multinationals die hebben die opties wel om gebruik te maken van die constructies. Terwijl de hardwerkende ondernemer, die moeten wel gewoon netjes hun belasting betalen. Maar ik vind het ook belangrijk dat jij de vrijheid hebt om constructies op te zetten. En belasting te ontwijken zoals dan gebeurt in de Paradise Papers. Wij hebben bijvoorbeeld deze periode het vak ethiek, daar wordt ook over gespaard in de klas. En ook om met de leraar. Dus dat vind ik wel interessant eigenlijk om dan ook de mening van de leraar te horen en hoe iemand er dus met praktijkervaring gewoon tegenaan kijkt.